in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het College Financieel Toezicht blokkeert een lening die Sint Maarten wil afsluiten van 75 miljoen gulden. Dat heeft voorzitter van het CFT, Raymond Grades, in een brief aan de regering van Sint Maarten geschreven. Sint Maarten wil 75 miljoen lenen omdat ze op dit moment geen overeenkomst hebben met Nederland over nieuwe coronaleningen. En volgens minister-president Silveria Jacobs is het geld hard nodig. Maar volgens Raymond Grades voldoet de lening niet aan de wet financieel toezicht, zoals die is afgesproken in een Rijksconsensuswet. Oud-president van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, MC Tromp, heeft vandaag in Extra zware kritiek op de rol van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten bij het uitgeven van de lening voor Sint Maarten. Volgens Tromp heeft de Centrale Bank haar rol als toezichthouder niet goed uitgevoerd. Volgens het CFT is de lening niet mogelijk en dat had de Centrale Bank moeten weten, aldus Tromp. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Er zijn nog 11 partijen in de race voor de exploitatie van de raffinaderij op Curaçao. Ze hebben inmiddels een zogenaamd non-binding proposal ingediend. Zoals bekend is Refineria di Curaçao opnieuw begonnen met een poging een nieuwe exploitant te vinden nadat de Clash Group halverwege dit jaar afhaakte. Bedrijven konden tot afgelopen maandag hun offerte indienen. Van de 11 bedrijven die nu nog in de race zijn, zal een shortlist worden gemaakt. En de Program Management Organization, PMO, zal hierover een keuze maken, zodat er nog een klein aantal bedrijven overblijft. En op die manier moet Curaçao binnen enkele maanden een nieuwe exploitant hebben van de raffinaderij. Volgens de Nederlandse minister van Volksgezondheid, Hugo de Jonge, zijn de IC's op de eilanden en landen van het Caribisch deel van het Koninkrijk operationeel. En ook de personele capaciteit van de intensive care is de komende periode op peil. Er zullen nog wel 10 extra beademingsapparaten worden aangeleverd als noodvoorraad voor het gebied. Dat heeft hij geschreven aan de Tweede Kamer. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Een man moet zich deze week verantwoorden voor de rechter voor het feit dat hij voor bijna 9000 gulden aan verkeersboetes heeft verzameld. Hij is alleen al voor het feit dat hij geen rijbewijs heeft 11 keer beboet in de afgelopen periode. De rechter heeft de man veroordeeld tot een taakstraf van 60 uur, maar daarnaast staat de boete van bijna 9000 gulden nog steeds open. Koning Willem-Alexander heeft gisteren door middel van videogesprekken contact gehad met mensen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg op Aruba en Sint Maarten. Op 29 oktober zal de koning ook praten met mensen uit de medische sector op Curaçao. Op die manier wil hij zich op de hoogte houden over de gevolgen van de corona-uitbraak in het Koninkrijk. En samen met koningin Maxima wil hij ook zijn steun en waardering tonen voor alle mensen in het hele Koninkrijk die zich inzetten bij de bestrijding van de pandemie. Vanavond is de grote honkbalfinale tussen de Santa Rosa Indians en de Wildcats in het Theodau Balpark. Het staat 3-3 in een best-of-7 serie, dus vanavond wordt bekend wie de nieuwe kampioen van Curaçao is. De politie heeft fans al gewaarschuwd niet naar het stadion te komen en over de muren te klimmen. Er zal worden opgetreden zodra er sprake is van groeperingen rond het veld. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.